De skiëtnis begint in 1943 in de Tweede Wereldoorlog. Toen werd het squadron opgerocht door Prins Bernhard om mij te helpen Engeland te beschermen. Zo'n Spitfire, daar vlogen wij dan mee. En een van onze taken was Engeland te beschermen tegen de aanvallen van die vliegende bommen, zo noem ik dat maar. Hè, zoals de Duitsers die op ons afsturen. En op een gegeven moment zijn wij erachter gekomen dat we met de vleugeltip konden die dingen een andere kant op laten sturen. Dus dat was een van de taken die wij hadden. Bij het squadron ben ze blij dat de allereerste papegaai waarom is. Ze zijn al aan de 5e ta. De oren hebben alle keer een graaf op het vliegveld. De vogel is van groot belang voor de piloten. De papegaai is symbolisch gesproken het kloppende hart van 3-2. Zonder Polly, geen vliegen, niks. Correct. Zonder Polly geen vliegen, geen niks. Alleen als Polly er is, kunnen wij vliegen, zullen we vliegen. En zullen we zoveel mogelijk vliegen en alles doen wat we moeten doen. Bij de viering van het jubileum waard waarom op de skiëtnis. De toekomst is likwijls lang net wis. Er staat natuurlijk wel wat gebeuren. De visie op Defensie komt binnenkort. Ja. Jullie vieren nu het 70-jarig jubileum, maar halen jullie je 80-jarig jubileum? Dat is de vraag natuurlijk ook. Ja, dat zal helemaal afhangen van wat er in de visie komt. Ik heb geen idee wat er in die visie komt te staan. Dus ik weet het niet. Het is voor mij koffiedik kijken wat er gaat. Maar Nederland zonder 3-2-2 squadron zou gewoon niet kunnen. Wat mij betreft zeker niet, nee.